ik heb ook mysticals ergens voorbij zien komen. Wat is jouw verband daarmee? Ik dans ook voor de mysticals. Mm. Ik ben al een mooi aantal jaren daar. Ja. Toen ik daar ben gestart, ik was daar met mijn zusje en met mijn moeder. De eerste keer toen ik ben gegaan, vol enthousiasme. Hey, ik ben in de mysticals. Yay! Zo wees je die moe, ze denkt van, chintori. Okay. Ja, ja. En dan komt het muziek en we willen, wat doe ik hier? No! Ik ben echt gaan zitten. Ik sta naast mijn zusje en ik begon te huilen. Dus en mijn zusje was like, waarom huil je van? Ik kan het niet. Ik wil naar huis. I give up! En mijn zusje was like, nee, geef niet op. Kom op, je kan het, je kan het. Het is pas je eerste dag. Ik kon snel zo bewegen. I cannot. En mijn moeder was like, kijk, als je nu kan, dan ga ik gewoon weg. En mijn zusje was like, nee. Ga weer. Dus ik ging weer. En dat ging weer mis. Dus ze was like, nee, je moet blijven komen. Kom op, blijven komen. Ja. Geef niet op. Ja. Het is je eerste dag en dan wil je al opgeven. Ik was like, ja, maar kijk hoe snel ze dansen. Ik kan niet zo snel dansen. Dat ik zelf nu, eventueel maak ik op mijn foto, ik ben niet perfect, maar ik kan het wel aan. Oké, dat is allemaal mooi gegaan. Ja, natuurlijk moet je geloven bij jezelf. Absoluut, daar begint het mee. Ja, ja toch? Sowieso. Nee, geweldig. Wacht even, iRide, hoe combineer je dat? iRide is meestal weekend. Ja. Meestal die we staan daar dag, zaterdag, zondag. Ja. En meestal op de zaterdag was ik vrij van het werk. Ja. Zondag moest ik vroeg werken. Dus dan was het meer, laten we zeggen, we hebben hier een schema. Het hangt er vanaf wat we allemaal moeten filmen. Ja. Bepaalde scènes hadden iets meer tijd nodig, waardoor we de hele dag bezig waren. En bepaalde scènes niet zozeer. Ja. De eerste keer toen ik natuurlijk benaderd werd, deed Shomak over het grootste deel van het werk. Mm-hmm. Omdat ik natuurlijk niet wist wat ik moest doen. Ja, had me wel eens, hè. Mm-hmm. Maar ik dacht van, oké, jij doet al alles, dus I think you got it, right? You don't really need it. Ja. Maar toen ik was like, oké, guys, luister, ik heb dit en dit en dit dat ik moet doen. En dit en dit, ga je me hiermee helpen? Dus ik was like, oké, wat moet ik doen? I got this. Dus de eerste keer on set was Oranje School. Had ik jullie voor het eerst gezien. Ja. Ik was natuurlijk vroeg daar, ik had niet gedacht dat ik zo vroeg daar zou zijn, maar ik was vroeg daar. Daarna kwam de rest aan, tante Nancy kwam ook zo vrolijk. Ik was like, oké, tante Nancy is vrolijk, oké. Okay. Dus ik schrok toen ik jullie allemaal zo vrolijk zag. Ja. En toen zag ik Aranza en Abielle natuurlijk komen. Dus iedereen was echt zo vrolijk. Ja. Dus en hun waren like, alright, wat is de hoofdacteur? Dus ik keek echt naar mij. Ik was like, oh, me, oh, me. It's like, what is de hoofdactrice van? En dan was ik eigenlijk naast Yvonne, like, wie is de hoofdactrice? Like, er is deze van. Oh, wat is ze? Dus ik dacht van, oké, Yvonne doet dat alles naast je maak. Dus ik stond echt daar, like, I didn't do nothing. Helemaal blank. Echt van blank. Dus ze was like, kan je Eredese even bellen? Dus ik was like, got it, say no more. Dus ik ben Eredese. Hi, Eredese. Je bent een van de bijrolspelers. En was like, nee boy. Ik was like, hell. Wie ben je? Maar ik ben de hoofdactrice. Maar, mijn verontschuldiging. Ik heb begrepen dat ik ook onzet moest zijn. Niemand iemand wat gezegd van, oh, oké. Okay, nou ja. Ja. Inderdaad. Dus like, kom ze. Ja, ja. Jullie hebben het niet gezegd, dus ik denk niet dat ze komen. En dus ik was eigenlijk, zo makkelijk kan ik hier ze aandoen. Dus daar heb ik echt gezien van jullie roeien echt met de riemen die jullie hebben. Like, wie daar is, is daar. Yeah. En toen kwam jij van, oké, okay, is er niet? Oké, Zoe is er, we gaan daarmee werken. Hebben we een directrice? Oh, dat hebben jullie ook niet. Nou, ja. Jara was like, oké, ik kom, ik moet even een paar andere. Ik weet niet meer waarom je weg was, maar je was op een of andere manier weg. Drinken gaan kopen. Oh, dat. Om mijn frustratie weg te drinken. Oké. Dus ik zag Jamal toen naar me kijken, like, jee, je bent voor het eerst hier, van. Ja. Mooi zo, we hebben een directrice. Oké.